Goedemorgen lieve mensen, even een berichtje van mij. Vandaag is mijn kleinzoon Redon 3 jaar geworden en ik ben super blij. Ik ben super trots op mijn dochter, hoe ze het allemaal doet. Gewoon hardwerkende vrouw, gezorgd voor de gezin. En ze doet het gewoon heel erg goed. Ik ben heel trots op haar en op mijn schoonzoon. En op de kleine meid natuurlijk, die is net 1 geworden. Zoemi, en ze mogen niet op Facebook en social media. En in het begin vond ik het heel raar, maar nu ik weet wat er ook allemaal speelt in de wereld. En blijkbaar wist haar onbewuste brein dat ook. Is het sowieso verstandig om kleine kindertjes niet op social media te exposen? Helaas lopen er heel veel zieke geesten rond. Dus, maar ik ben heel blij, dankbaar dat ik op mijn kleinkinderen oppas op de maandag en de dinsdag. En ja, ik heb natuurlijk een eigen bedrijf, dus het scheelt best wel veel in omzet. Maar geloof me, lieve mensen, de liefde, de onvoorwaardelijke liefde van die kleintjes heen en weer, vice versa, is gewoon onbetaalbaar. Ik geniet met volle teugen en het heeft ook mij geholpen door hele zware tijden heen van mezelf. Kijk, iedereen heeft uitdagingen in het leven. Iedereen maakt heftige dingen mee. En pijnlijke dingen ook vooral. En ook, ik zie het eigenlijk als uitdagingen die je dan meemaakt. En kijk hoe je daarmee omgaat. En ik kan jullie wel vertellen dat het op de kleintjes passen van mijn dochter. Heeft mij zoveel liefde weer gebracht. En mij ook zoveel weer doen terug. Kijken ook naar mijn eigen leven. En weet je, het meest dierbare voor mij zijn kinderen. Kinderen, gewoon over de hele wereld. Kinderen, kinderen hebben de toekomst. Kinderen zijn zo mooi, zo puur. Van 0 tot en met 4 zijn ze zo puur, zo mooi. Zo eerlijk. Weet je, die zielen, ja, die kunnen gewoon praten zonder woorden. Heb ik met mijn kleindochter ook. Zoemi van 1. Met haar heb ik gewoon communicatie zonder woorden. En soms liggen we gewoon zo te lachen om niets. En hoe geweldig is dat? Hoeveel liefde en vreugde brengt dat met zich mee? Dus, maar wij allen hebben ook het kind in ons. En laat het kind in ons gewoon weer wakker worden. En laten we gaan spelen en blij zijn. En elkaar een knuffel geven. En lekker in de sneeuw spelen en schaatsen van het weekend. En gewoon lol hebben. Weet je, vroeger als kind zat ik ook in de zandbak te spelen en zat overal zand in mijn haar. En je zat overal met je vingers op, aan en tussen. En je immuunsysteem wordt alleen maar sterker. Dus lieve mensen, de boodschap van vandaag is: laat het kind in jou ook los en vrij en spelen. Dat wens ik voor jullie allemaal. Mwah. Hele fijne dag vandaag met heel veel liefde. Bye bye.